Welkom bij Vlogmas dag 1! Woehoe! Oké, het is 3:30. Ja, 3:30. Ik ben net thuis. En vandaag, op vlogmasdag 1, ga ik mijn intro video opnemen. Ik heb Muffins een pakje aangedaan. Ik heb het wel moeten openknippen, want het was veel te klein. Maar die handelt niet meer. Ah, jawel. Die mama is zo grappig. Dat is niet leuk, hè? Ook garm. Wat doet mama toch allemaal? Even een foto, een video en dan zijt je er vanaf. Oh, amai. Ik heb na de intro op te nemen. Wat heb ik toen gedaan? Ah, toen ben ik naar de boekhouder geweest met Geer nog. Maar de boekhouder was er niet, dus we zijn voor niks gereden. We hadden dan zo'n afspraak, maar ja. En nu ben ik met deze Space Babe. Met deze Babe, mijn appa t-shirt met Space Babe. Ja. Die is wel mooi, van waar is die? De Zep. Ja, van de Zep, dus als de mensen dat gaan vragen. En we zijn bij Asian Tapas in Maastricht. En dan gaan we sushi eten. Kijk, dat is zin in. Oh, ik heb honger. De sushi is er. Ik ben al aan het eten. Yummy. Wat ga je? Ah, dat is die rainbow. Oh, dat ziet er wel mooi uit. Ja, ik vind ook. Oké, gegeten. Freya is nog aan het eten. Oh ja, nu lijk ik always groot eating tegenover u. Maar is hij nog groter dan mij, hè? Oh ja, toch niet zoveel groter. Ik heb hakken aan, hè. Ja. Allee, ik heb die zo botjes aan. En jij hebt platte fans. Maar nu lijk ik echt groot, vind ik. Normaal scheel wij toch niet zoveel. Ja, maar wacht, blijf staan. Hoe groot zit jij? Zo ben ik normaal weer. Ja, hoe groot zijt je? 69. Ah jawel, ik ben 75. 6 centimeter, dat wist ik niet precies. Ja. Dat is goed, hè. We moeten altijd... Jij moet aan deze kant. De lange moet altijd een kleine bestie hebben, hè, dus. Wist, de lange moet altijd een kleine bestie hebben. Oh. Wisten jullie trouwens dat Freya mijn nicht is? Want heel veel weten dat eigenlijk niet, denk ik. Heel veel weten wel dat wij beste vriendinnen zijn, maar niet dat... Maar om keiveel mensen vragen toch altijd... Ja, als wij familie, als je mijn zus bent. Maar nu met mijn donker haar wel niet meer, denk ik. Bijna. Misschien moet je dat ook donker verven. Ja, maar eerst had ik ook zo'n haar, hè. Meer fan van mijn haarkleur, denk ik, bij mij. Bij mij? Oh mijn god. We gaan kerstmuziek opzetten, hè. Welke gaan we zetten? Good spirits. Welke wil je? Is dat je favoriete kerstlied? Nee, mijn favoriete kerstliedje is Why Wouldn't It Be of couldn't, why Wouldn't It Be Christmas Every Day of Why Couldn't It Be? Dat ken ik niet eens. Die is zo super, super, super happy. Nee, dat is niet eens een kerstlied. Die is echt zo gans happy en dan zingt hij dat hij het hele jaar door kerstmis wilt hebben. Want dat is echt zo wel een beetje... Ja, dat is echt door een jong meisje zo wel gezongen, vind ik. Een meisje? Een jong meisje, ja. Ja. Mijn favoriet is denk ik toch wel... All I want for Christmas is you. Maar dat is wel de cliché. Ja. En ik ben niet zo cliché, ja, hè. Ja, dat is waar. Freya is echt niet cliché. Op alle vlakken eigenlijk niet. Nee. Ze zei het altijd zo het buitenbeentje. Alleen niet slecht, maar ik bedoel zo... Nee. Je volgt zo niet wat iedereen wil doen, zo, hè? Nee, dat vind ik niet. En hoe noemt dat? Hallo.
Ik heb dat, dat liedje zo gedaan en dan ben ik eigenlijk zo nog aan het zingen, zo weet je, zo nog, en dan denk ik, oh my god, klinkt dat heel de tijd zo? Ja, denk ik. Echt dan heel slecht. Ik denk soms in mijn eigen, oh, ik kan goed zingen, maar precies. Maar ik denk dat ook als de mensen mee aan het zingen zijn. Ja, misschien. En dan hoor ik alleen mezelf en dan denk ik, oh my god. Ik heb nog een goede kerstvraag voor u. Oké. Wat is uw favoriete kerstfilm? Dat is wel een moeilijke, hè? Ja, dat is een moeilijke. Bij mij is dat Elf. Ik was net aan het denken, maar Elf, dat is echt zo van toen ik op internaat zat, keken we die bijna elk jaar. Ja, die is toch leuk, hè? Maar ik vind The Grinch ook, ook kei leuk, want die is zo The Grinch is ook wel tof. En die dwarsligger, als dat ben ik gewoon. Ja. Ja, The Grinch is wel zo anders, hè? Ja, ja, maar ik vind auto die gewoon afremmen, hè? Nee. Zot. Maar ik vind die gewoon chic, omdat de meeste kerstfilms zijn zo kerstig, en zo. Oh, en alle liedjes en films gaan altijd zo over liefde met kerst. Ja. Je moet een lief hebben op kerst. Hè. En dat is zo'n lieve Grinch. Nee, dat is waar. Dus daarom vind ik die leuk. Ja. Maar Elf, is Home and Alone is ook wel zo klassiekers, vind ik. Maar dat is nu wel niet mijn lievelings. Maar welke gaan we kijken als we koekjes gaan pakken? Ja, ik weet het niet. Dan moeten we een gezien hebben. Want van Elf komt er een tweede, hè? Ja, Daddy's Home. Als hij zo, die leert toch zijn papa kennen, Elf. Ja? En er komt een tweede van. En die komt in de bioscoop. Ergens nu. Ja, ik wil die heel graag gaan kijken. Want ik was al aan het denken, als we die op de computer al kunnen vinden, dan kunnen we die kijken als we koekjes bakken. Hm? Dan kunnen we onze koekjes dan opeten. Dus binnenkort in Vlogmas gaan Freya en ik koekjes bakken. Kerstkoekjes. Moet je jas niet aan doen? Jawel, schat. Nee, het is warm, het is zomer. Ja, ho, jong. Je zit hier echt zo in nu. Ik heb het warm, jong. Ik heb echt zo'n rolkraag aan, een dikke jas en daaronder nog een blouse met lange mouwen. En ik heb een t-shirt. Ja, en een jas. Ik heb het wel goed nu. Ik heb de gsm, ja, iedereen wil gewoon mijn gsm, hè. Ja, vrijdag, hè? Vrijdag. Jee, vrijdag zien jullie Freya weer in de vlog dan. Gaan we vloggen? Ja, ik doe Vlogmas, hè. Hallo, ik vlog elke dag tot Kerstmis, hè. Oh my god! Ja. Meent je dat? Ja. Nog even uit de aftelkalender. Ik weet ook niet als ik dat ga kunnen, hè, want ik dat moet je was niet zo goed in vloggen. De laatste tijd ben ik er beter in en doe ik het ook echt graag, dus Ik ben uit beeld, is dat ook goed? Is ik zo? Nee, dat is niet goed. Oh, kom. Hey, tot vrijdag blijkbaar. Ah ja, tot vrijdag, Freya. Love you. Love you. Voorzichtig, hè. Ja, ik ga ook, hè. Ja, ik ben thuis. Ik moet alleen mijn auto nog verplaatsen. Oké, ik ga mijn auto verplaatsen en dan naar binnen, hè. Ik ben terug thuis. Nu ga ik nog als laatste van de dag de adventkalenders open doen. Dag 1. Woehoe. Ik ga beginnen met de kalender van de Primark, de Metal Angel. Ik ben heel benieuwd wat Primark te bieden heeft. Dag 1. Oh, hier. Oh, dat is direct ook het grootste, denk ik. Oké, dag 1 openen. Moet ik dat doen? Hallo? Huh? Oké, dat gaat wel niet zo makkelijk open. Hoe? Ah, is het dit? Hoe, wat is dat? Oké. Dus dag 1 zit dit erin. Ik heb geen flauw idee wat dat dit is.
stickers. Is dat voor op je nagels of zo? Ik weet niet. Ik ga eens kijken aan de achterkant. Dat staat er normaal wel op. Hair glitter. Kan dat? Wat is dit voor in uw haren? Oké, ik denk het niet. Ik moet zeggen, dag 1 Primark fail, hè. Wat is dit nu? Daar ben ik niks mee, hè. Oké, over naar de volgende kalender. De Body Shop! Woehoe. Ik heb één kalender aan jullie weggegeven en eentje heb ik zelf gehouden. Nummer 1. Hier. Oeh, die is klein. Ik ook al niet openen. Oeh. Oh god. Ik krijg dat er niet uit met één hand. Ik ga het even neerzetten. Got it. Kijken wat het is. Oeh, een mango lip butter. Oh, dat vind ik wel tof. Dat is beter als die nagelstickertjes. Kijk, leuk voor in je chacoche te steken of zo. Voor op je lippen te doen. Woehoe. En dan, last but not least, de multi-fit kalender voor katten. Hier zijn katjes. Milky. Muffin. Oh, Muffin zit hier. Muffin. Niet om naar de kerst, mama. Kom. Ik heb snoepjes. Milky snoepjes. Muffin. Allee, jong aap. Oké. Waar is nummer 1, Muffin? Ik hou dat die zou komen helpen zoeken, maar die kunnen dat niet, hè. Oké. Ik heb nummer 1 zullen. Oeh. Kom eens, Milky. Milky, snoepjes. Kom. Kom maar, ja. Wie wil er een snoepje? Ieder 3, hè. Het zijn er maar 3. Voor ieder. Pak het maar. Milky. Heb je het? Weet dat? Muffin heeft zijn al allemaal op. Milky, niet uit je mond laten vallen. Pieterik, hier. Allee, Milky. Hier. Milky. Milky vindt het precies niet zo lekker. Nee, Muffin. Muffin, je hebt er al 3 gehad. Oei. Nu gaat Muffin die pikken. Muffin, je hebt er al 3 gehad, hè, schattenpommel. Je hebt er al 3 gehad. Oké, ze hebben de snoepjes opgegeten. Alleen Milky is er nog aan bezig. Die doet dan duizenden stukjes. Maar het is op. Muffin vond het precies wel heel lekker. Milky precies niet zo. Hé, Muffke? Vond je het lekker? Vond je het lekker? Yes, I really liked it. Het was super goed. En dit was dan al
Vlogmas dag 1. Hopelijk vonden jullie het leuk om dit te zien. En ik wil ook nog eventjes zeggen dat elke Vlogmas video online gaat komen om 6 uur 's avonds. Dus in de plaats van 4 uur, mijn normale uploadtijden, gaan de Vlogmas video's om 6 uur komen. Dus ja, als jullie het leuk vonden en excited zijn voor meer Vlogmas video's, doe dan thumbs up. En ja, laat ook een leuke reactie na in de comments. En ik zie jullie morgen. Slaap wel.